Alex van Stoor, gefeliciteerd met het punt wat jullie pakken hier bij AZ. Het duurde even voordat er gejuicht kon worden. Maakt het dat misschien nog extra lekker dat je dan dat puntje meeneemt zo op het laatst? Ja, dat geeft natuurlijk extra lading zo vlak voor tijd. En hoe dat voelt als je hem tegenkrijgt en zelfs met nul punten naar huis gaat, dat hebben we vorige week ervaren. Dus dat is wel een extra dimensie aan die gelijkmakers, zeker. Pogba maakt hem, daar kwam hij ook voor op het veld, neem ik aan. Leuk voor hem dat hij dan dat doelpunt maakt. Zeker, ja. Want het is ook aan het einde wilden we per se met twee spitsen gaan spelen. De laatste 12, 13 minuten werd dat. Plus natuurlijk die 4 minuten blessuretijd, dus dat werden 17. Voor ons was de afweging, doen we Zakaria erop of Matthias? Omdat we over de grond uitstekend voetbalden en er doorheen kwamen. En de afweging was dat we met Matthias door de lucht een extra wapen zouden hebben. En gelukkig is dat bewaarheid geworden. Even naar het begin van de wedstrijd, toen Van Morsel daar begon en niet El Azouzi. Waarom maakte je die keuze? We willen aan de voorkant de bal net even wat langer hebben, zodat we in die laatste fase wat meer een positiespel kunnen spelen. En het doel is dat we tot wat meer kwaliteitskansen komen en daardoor ook de kans denken te vergroten op een goal. En dat is de afweging geweest. Ja. Hoe vind je dan dat dat uitpakte? Uitstekend. Waarom? Nou, de reden waarom we gebracht hebben, dat is wel naar voren gekomen. Zowel Paco als Stijn Spierings, die hebben echt als spelverdelers aan de voorkant van het veld gefungeerd. En naarmate de wedstrijd vorderde, werd dat eigenlijk alleen maar beter. Daarbij hebben we ook in van Thomas van rechts en Ivan Calero van links, ja, ook jongens die veel balvaster waren dan met name in de tweede helft van vorige week. En dat levert gewoon op dat je hoog op het veld veel langer de bal hebt. En dus gewoon eigenlijk simpelweg veel beter voetbalt. En dat wilden we ook, want op het moment dat je dat doet, elke minuut die je aanvalt, hoef je niet te verdedigen. En dat hebben we goed gedaan. Na die gelijkmaker van Pogba volgde er een spannende slotfase die jij voor een deel vanaf de tribune moest meebeleven. Waarom? Omdat ik naar mijn smaak geen antwoord en discussie op gang kreeg met de vier official. En is het aan de ene kant ook zo dat die man is niet om te discussiëren. En we bemoeien ons ook niet met de beslissingen van de scheidsrechter. Maar ik kan wel om uitleg vragen om sommige dingen. Daar wilde hij niet over communiceren. Hij communiceerde wel, maar het was niet naar mijn zin. Ik wil weten waarom wij steeds van die vrije trappen rondom de 16 kregen en waarom het 4 minuten extra was. Nu heb ik achteraf gehoord waarom het was. Als ik dat toen gehoord had, of ik weet het niet, dan was het ook snel af geweest. Maar dat kreeg ik niet te horen. Hoe werkt het dan? Ga je nu Volendam uit missen? Dat weet ik allemaal niet. Wel een vervelende consequentie, kan ik me voorstellen. Dat weet ik allemaal niet. Het is nog 10 dagen. Dan moet ik doorpraten. Nog 10 dagen voordat de transferwindow sluit. Ik vraag het even aan de Alex Pastoor met de pet op van de voetbaltechnische zaken. Is daar nog iets in te verwachten vanuit Sparta-kant? Daar heb ik geen mededeling over doen. Waarom niet? Daarover ben ik geen verantwoording schuldig tegen jou. Nee. In alle ernst? We zeggen daar nooit wat over. Dus. Je kunt er in algemene zin zeggen of je op zoek bent naar versterkingen? Dat kan ik wel, ja. Maar dat doe je niet. Nee. Duidelijk. Gelukkig.